Oh, jongens, waar ben ik nou aan? Nee. Iedereen heeft de eer. Aandraai de kop. Fuck! Oeh! The next two drinks we're taking a look at were both called brandewijn in the Dutch 17th century, and the one we're looking at now is called brandy in English. Brandy was mostly made from spoiled wine and rest products from the wine industry. Brandy was developed in the Middle Ages to make wine easier to transport by distilling it, and later at the destination water it back down. But people found that the unwatered down version was better than the watered down version. Cheap brandy from France was imported to the Netherlands until this was prohibited in 1671. The brandy we're looking at here is a cheap French cognac. Rum. Ja. Geen rum. Whisky. Nee. Brandewijn. Oeh. Dus dat is het legendarische brandewijn. Ja. The other type of brandy made in the Netherlands in the 17th century was malt wine. That was either made from barley or rye and was often used in the production of other beverages like Genever, kruidenbitters or liqueurs. In its rawest form, malt wine is basically a new make whiskey. In the period it was mostly drank medicinally, as most high-proof alcohols were, and it was often part of the rations on Dutch East India ships. Dat is de helft van mij. Is het sterke alcohol of gemiddeld? Of vind je sterk of weer gemiddeld? Is het bier of iets anders? Het is iets anders. Het ziet eruit als bier. Dat is ook sterk eraan. Dat is bijna zoiets. Oh, ik ga me dit proberen. Ik heb zo meteen wel wat Jongen, jij hebt helemaal niks op. Ja, I know, I'm a pussy. Het hoeft niet op, hè? Kijk, Ik snap ook nog een wilde avond. dat is wel lekker. Het is zoeter. Zachter dan. Zachter dan smaak. Dit 9. Waarom ik niet? Nu ben jij weer. Nu ben jij weer. Het gaat zo nu. Oh! Dennis. Waarom mag ik? Jij bent nu. Genever is one of the beverages derived from malt wine, but with the addition of the flavors of different herbs and juniper berries. Genever started out as a medicinal drink for muscle cramps, but became so popular as a pleasurable drink that it was taxed in 1606. The Dutch government in the 17th century was fearful that there was more grain being used in the Genever production than it was being used in the bread production. The Genever we are using today is based on malt wine. Most of the modern Genevers you can buy in the Netherlands today are closer to gin and made from a neutral alcohol. Verander de kleur naar weet je wat, doe maar harten. Harten? Harten? Wat dacht je van schoppen? Oh, fuck. Ja, jij bent trouwens. Ja. En jongens, Schoppen! op tasting notes. Ik proef geen verschil meer. Jongens. Sterk water. Gewoon kerngezond, hè? Oh, gin? Dutch courage? Ja, Dutch Courage. Nee, ja, Nee, het is hier niet de Dutch Courage, maar... dat is moutwijn mee. Ah. Deze komt in 2 delen. Moet hij in de fik of zo? Hoe kan dit? Er zitten meerdere stoks door elkaar heen. Ik ben er ook al op een gegeven moment dezelfde die ik in mijn hand had. Dus. Now we're taking a look at Batavia arrack. Arrack can refer to a whole slew of different beverages with a lot of different ingredients like anise, palm sugar, palm wine and coconut. We only speak of Batavia arrack when it's produced on the island of Java and when it's produced with sugarcane molasses
and fermented red rice. Batavia arrack is basically one of the first developed rum types. On the voyages to the east, Dutch East India ships mostly brought brandewijn or moutwijn, and on their voyages back to the Netherlands, they often brought Batavia arrack. And there are a lot of accounts of Dutch sailors buying their own bottles or casks of Batavia arrack on Java. Ik zou me voorstellen dat we zo meteen onze tong in zout moeten steken. Dat is eigenlijk gewoon de voorganger van tequila. Dat drink je alleen met een apenvervanging. Weet ik veel. Sevilla. Deze zachter. Wie heeft deze opgegooid? Wie heeft deze opgegooid? Oh, waar gooi jij 2 op? Eet je nog een keer? Nee, dat is 7. Niet met... Eet je nog een keertje, dat is... Oh, bij ons is dat de 7. 7 blijven kleren, zeggen we wel. Ja, je had 2 versies inderdaad. Iedere Dutch-Nederlands rijmpje dat even. Maar dat is aan Nederland, jongens. Ze maken ook hun feestdagen. Nee, ik heb geen getopt, maar we maken ook geen poepdag van. Hoppakee, weer een feestdag bij op de kalender. Sinterklaas, kerst, Pinksteren weer. Heel goed dag. Tweede kerstdag. Ja. En ik moet het maar ondertitelen. One of the first cocktails was actually made with Batavia arrack. This was a combination of Batavia arrack, water, lime juice, sugar and nutmeg. And this is basically the basis for what the English would call punch. In the 17th century, the British also regarded the Batavia arrack they bought from the Dutch as being of higher quality than Caribbean rum. In the tasting part of this video, I actually forgot to bring the lime juice, so the guys are just drinking Batavia arrack with water, sugar and nutmeg. Heel wat anders. Heb je dan water en suiker bij? Ja, alles. En eigenlijk moest er nog limoensap bij. Wacht, dit is gewoon water en suiker. Nee, water, suiker, wat je Je net zit ook- gedronken hebben, Je zit ook en kruid in. limoensap. Dit is beter. Je zit ook een kruid. Ja, schop. Nee, dat is wat ik ook met de mening. Daar niet maar Als ja, dan ben je weer. Dan mag je afleggen. Ja, jij bent weer, dan mag je afleggen. Vies met weg. Wat heb ik gewonnen? Een koperen munt. Afblijven, dat is voor mij. Kruidenbitters are distilled beverages with about 15 to 30% alcohol and less than 100 grams of sugar added. There's a lot of alcoholic beverages on this list. Kruidenbitter started off for its medicinal use, but because of the flavors, people just started to use them as normal drinks. Even these days, a lot of regions within the Netherlands have their own regional variants of kruidenbitters. Dit ruikt naar pepernoot en kerstmis. Nee? Dat is het eerste wat ik er nog Nee, het opkwam. smaakt ook een beetje naar kerst. Dat weet ik nog. Het is echt iets met speculoos. Ja, speculaas kruid is voor mij iets kanelig. Liqueurs on the same line as kruidenbitters, only next to herbs. They can be produced with fruits and have extra sugar added to them. And in the late 16th, early 17th century, there were a lot of distillers experimenting with new flavors of liqueur. And the liqueur we're looking at in this video has the flavor of wild strawberries. Since wild strawberries is a flavor we don't see a lot today, but would have been very popular in the 17th century. Oh god. Gaat hier al goed, jongens? Het is gewoon siroop, jongen. Het glazuur van mijn tanden heeft zoiets van poing.
Welk glas? Ik zit nu aan heel erg Frederik Siemens te denken. Maar daar is dit. Oh, Zo, die nasmaak even. dit is al toen ik als kind Maar zo probeerde gewoon oranje te drinken met zo min mogelijk water. Maar dit is zeker wel lekker aan de kant. Of het is een soort portje, dat kan ook nog. Dit is net zoals in Tijlingen, die hele dikke port op je gewoon met die fles. Zoiets. Ik heb ergens toen nog gedronken, bijna zo. Nee, ik had ze nog een dat het Herbal was. Nee. Shit. Oh, Ambrosius, die heeft ook zoiets. Zoiets. Niet dit. Ambrosius is ongeveer zoiets mega-achtige spul. Nee, is geen mee. Nee, maar achter.